En dan wil ik het ook nog even over de inhoud hebben. Het kabinet neemt dus even geen grote beslissingen, want ze zijn demissionair. Maar ze hebben voor deze Prinsjesdag 1 uitzondering gemaakt. Een afscheidscadeautje van het kabinet. De accijnskorting op benzine blijft nog even van kracht. En ook in deze miljoenennota pakken we een aantal acute problemen aan. We voorkomen dat de prijs aan de pomp stijgt. We krijgen een afscheidscadeautje van het kabinet! Ja, voor mij persoonlijk was het vallen van het kabinet al een afscheidscadeautje. Maar er komt dus nog een extra cadeautje. De accijnskorting op benzine wordt met nog een jaar verlengd. Er wordt ook niet gecorrigeerd voor inflatie, wat in totaal een voordeel betekent van 25 cent per liter. Nou, nu zit ik zelf veel in de auto, dus ik moet eerlijk zeggen, wat een ongelooflijk stom cadeau. Want kijk, dit is er aan de hand. 3 jaar geleden heeft de overheid de accijns op benzine tijdelijk verlaagd vanwege de oorlog in Oekraïne. En de brandstofprijzen schoten toen namelijk gigantisch de lucht in. Dus logisch dat ze toen zeiden, we geven mensen even een tijdelijke korting. Maar inmiddels zijn we dus 3 jaar verder. De brandstofprijzen zijn weer tot het oude niveau gedaald. En de verwachting is zelfs dat die prijzen volgend jaar nog verder zullen dalen. En toch heeft de regering besloten een deel van die korting nog een jaar te behouden. En dat is natuurlijk leuk als je aan de pomp staat. Maar ja, is het wel echt een cadeautje? Want wie gaat het dan precies betalen? Leveren de ministers allemaal een beetje salaris in? Gaat Dick Schoof een OnlyFans-account nemen? En dan ga ik nu... nu ga ik dan met toestemming van de heer Wilders mijn broek uitdoen. Ik denk het niet. Gaat hij nooit doen. Maar daarvoor is het ook veel te duur. Hier, dit zogenaamde cadeautje kost elk jaar 1,6 miljard euro. Ik ken maar 1 iemand die dat kan betalen. En dat is de belastingbetaler. Wij allemaal samen. Dus het is geen cadeau. Het is verplaatsen van belastinggeld. Alsof je een cadeautje krijgt van je kind van 5. Dat je denkt, ja, dit heeft mama met hem gepind van de gezamenlijke rekening. Maar automobilisten vinden het prachtig, want die zijn gek op goedkoop tanken. Hè? Je kunt een autorijder eigenlijk niet blijer maken. Hier, dit was een paar jaar geleden toen de dieselprijzen in heel Duitsland laag waren. U heeft nu getankt, even kijken hoeveel liter, 55 liter. Voor 55 euro. Ja, inderdaad. Hè. Dat is heerlijk, jongens. Alhoewel, we waren in vakantie op Tenerife. En in Tenerife hadden we daar diesel voor 83 cent. Dan ga je toch lekker tanken op Tenerife? Sorry. Deze meneer die vindt het ook mooi als het goedkoop is. Zo meneer, u gaat ervoor. Een paar sherrykannen van de andere auto. U gaat ervoor. Jazeker. Zo te horen snoept hij er onderweg ook altijd een beetje van. Die gorgelt elke avond met €1,95. Maar je maakt je als regering dus lekker populair als je zegt, wij maken benzine goedkoper. En dat zie je nu ook alweer. Wat dacht u ervan? Vind ik helemaal geweldig. Dat is heel mooi. Ja, want ze is even goed al te duur in Nederland. Voordeliger voor mij natuurlijk, hartstikke fijn. Ik ben gewoon een jonge dame, dus het is voor mij alleen maar voordeliger. Ja, voor jonge dames is het inderdaad alleen maar voordelig. En ik snap die gedachte, hè, want je ziet dat grote bord en er staat dan een laag bedrag op. En dan denk je, yes, ik ben geld aan het besparen. Maar nogmaals, we betalen dit gewoon met z'n allen. Ook de mensen die elke dag braaf in de trein zitten, zodat er niet te veel files komen, die betalen mee aan die benzinekorting. En dan denk je, ja, maar Arjen, sommige mensen hebben die korting echt nodig. Dit zegt bijvoorbeeld Drive Nederland, de belangenbehartiger van tankstations. Die komen op voor de branchestof. Die waren vorige maand nog bang dat die accijnskorting zou verdwijnen. En die zeiden toen, dit is een mokerslag voor de portemonnee van de gewone Nederlander. Een mokerslag. Oké, toch even, hè. Een gemiddelde auto in Nederland rijdt per jaar zo'n 11.000 kilometer. Zelf rijd ik dat ongeveer per maand, maar ja, ik heb dan ook een tante in Marokko en die komt de deur niet meer uit. Dat is een heel lang verhaal, maar ja. Maar goed, de accijns zou met 25 cent worden verhoogd. En dat betekent dat je met een gemiddelde brandstoftank uitkomt op zo'n €150 extra aan brandstofkosten. Op jaarbasis. Tuurlijk, is niet niks, maar het is echt onzin om te doen alsof dit een mokerslag is voor de gemiddelde Nederlander. En ja, voor sommige mensen is het natuurlijk wel echt heel fijn. En mensen die veel auto rijden en een laag inkomen hebben. Maar een accijnskorting is gewoon geen slimme maatregel om lage inkomens te helpen. Kijk, dit zegt een onderzoeker van TNO. Het is geen effectieve maatregel. Als je de midden- en de hogere inkomens wil helpen, of een ondersteuning wilt geven of een cadeau wil geven, is dit natuurlijk een uitstekende maatregel. Als je de lagere inkomens die problemen hebben met de vervoerskosten wil helpen, dan zijn er veel slimmere methoden. Ja, het is dus vooral een cadeautje voor midden- en hoge inkomens. Want ja, die rijden veel meer en die hebben grotere auto's die meer verbruiken.
Hier, de accijnsverlaging komt slechts voor 2% terecht bij gezinnen die het echt nodig hebben. Namelijk mensen met een laag inkomen die veel rijden. 2%. Je kunt nog beter geld uit een vliegtuig gooien. Al denk ik dat je dan allemaal heel rijke volleyballers krijgt. Het is dus niet gratis, hè? Want dat geld moet ergens vandaan komen. Heeft de regering daar al een idee bij? Weten we waar dat dan nu van wordt betaald, hoe ze dat gaan doen? Ja, er worden eigenlijk allemaal verschillende maatregelen genomen waardoor er geld wordt verzameld. Er lag nog wat geld op de plank van de ouderenzorg. Dus daar wordt nog wat geld gesproken. Ja, joh! Haal het geld weg bij de ouderenzorg. En je hoort met auto's wel eens is van een oud vrouwtje geweest. Nou, dit potje geld is echt van een oud vrouwtje geweest. Dus ik zeg, wat een stom cadeau. Ja, maar goed. Het was dus een nogal kale Prinsjesdag. Met een kabinet dat 2 keer is gevallen, dat een begroting presenteert waar bijna niks in wordt besloten. Met een zaal vol ministers en staatssecretarissen die niemand kent. En om daar te komen pakken ze ook nog eens de niet-gouden koets. Dit is wel een hele krakkemikkige versie van Prinsjesdag. En dan denk je toch, wat zou prinses Beatrix hier nou allemaal van vinden? Nou, zij kijkt dus altijd na Prinsjesdag vanuit het gebouw van de Raad van State in Den Haag. En wat blijkt nou? Daar zijn beelden van. Nou, eens even kijken hoor. Wat hebben we hier? Oh, helemaal geen zin in. Och, jeetje. Joke en Theo. Die stonden er in mijn tijd ook al. Oh ja, dat is die andere koets, hè? Ik mis die ene met die leuke poppetjes erop. I say she's a gold digger. But she ain't messing with the brood. Ik ken echt helemaal niemand dit jaar. Prinsjesdag is tegenwoordig met onbekende Nederlanders, denk ik. Ken ik niet. Oh, die ken ik. Shotje. Woehoe. Hé, Joost Eertmans is er. Even bellen. Joost, zwaai even. Ja, splits je nog even af, Joost, anders. Hè? Oh, jongens. Wacht even, hoor. Oh, dat is beter. Paas. Smash. Oh, dat is mijn zoon. Zo, wat is die Mark Rutte oud geworden. Ik maar mijn gemasturbeerd. Hoera! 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 Godverdering, sorry. Oh, dan komen ze natuurlijk zo deze kant op. Moet ik ook weer gaan zwaaien, natuurlijk. Oh. Wacht even. Zo. Ja hoor, hallo. Hi. Wat een vraag. En dit was de show. Dit was Lubach. Ik ben Arjen. Bedankt voor het kijken. En we zien elkaar morgen.